Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds. In de komende 2 afleveringen van Venray van Toen besteden we aandacht aan de Broeders van Liefde van de psychiatrische inrichting Sint-Servaas in de jaren 50. Het Roomse leven is dan nog in volle bloei. En daarom is het ook dat diverse broeders hun professiefeest vieren. In deze eerste aflevering gaan we terug naar 1958, als broeder Demetrius zijn 50-jarig professiefeest viert. Volgens traditie wordt bij elk jubileumfeest de kapel van Servaas versierd voor een plechtige heilige mis voor de jubilaris. Tijdens de heilige mis wordt broeder Demetrius omringd door familieleden die allemaal uitgenodigd zijn. Met de bruidjes voorop, gevolgd door de jubilaris en familie, gaat het hele gezelschap op weg naar het feestpaviljoen. Uiteraard zijn er ook veel verplegers, broeders en doktoren uitgenodigd, onder andere Gerrit Jansen, Jan Litjes en Krit Smijts, Piet Roelofs, Gerrit van 't Krij, overste Gerlachus, dokter Oosterbaan, dokter Kroft en dokter Van Trier. Broeder Nisander en broeder Maturus. Bij paviljoen C, het voormalige noodhoofdgebouw, is het al een hele drukte voor de receptie. Dokter Van Trier komt uiteraard ook feliciteren, net als Piet van Lierop en broeder Bonitius. Ook de hele familie van de jubilaris is aanwezig tijdens de receptie. In de keuken wordt inmiddels hard gewerkt aan het feestdiner. Albert Meeuwse verzorgt de toetjes. Gratje Pelser en Harry Bonte hebben het er maar druk mee om alles op tijd klaar te krijgen. Ook de rest van het keukenpersoneel met Toon Voeste werkt hard. Inmiddels verzamelt de jubilaris zijn familie en aanhang voor een mooie familiefoto. Broeder Bonaventura wil ook nog graag snel een paar kiekjes maken. Maar uiteindelijk is hoffotograaf Peter Zwenker verantwoordelijk voor een mooie statiefoto.
het valt niet mee om iedereen in het gelid te krijgen en naar het bekende vogeltje te laten kijken. Na de fotosessie mogen de kleinsten van de familie nog snel een versje of een gedicht voordragen aan de jubilaris. Na hun optreden begint in het Camilleshuis, de voorloper van de Kerkdijk, een gezellig borreluurtje. De portiers Jan Kuipers en Werson komen handen tekort om iedereen te voorzien van een goeie borrel. Maar ook een goeie sigaar mag niet ontbreken, want er wordt wat afgerookt door de broeders. Ook broeder Mathurus geniet in volle teugen. Met ondersteuning van accordeonmuziek vermaakt ook de familie zich uitstekend. Broeder Barnulfus Koenders vindt het allemaal prachtig. Broeder Ephesius Drabbels informeert nog snel bij portier Jan Kuipers of er nog genoeg drank is. Geen paniek, volgens broeder Mode Walses is er nog voldoende voorraad. Dat er gezellig gebuurd wordt met de jubilaris en overste Gelachers Latour is vanzelfsprekend. Het feestmaal voor de broeders wordt apart geserveerd in de broedersrefter. Tijdens de maaltijd zorgt drummer broeder Arias met zijn orkestje voor een gezellige sfeer. Broeder Eumachius, de klokkenmaker van Servaas, is benieuwd wat het nagerecht brengt. Langzaam maar zeker beginnen de borrels en de wijn door te werken bij enkele broeders. Het feestmaal voor de familie en genodigden vindt plaats in de toneelzaal van het Camilleshuis. Ondanks het gegeven dat de familie zonder de jubilaris het feestdiner geserveerd krijgt, is het toch een gezellig samenzijn. Na het uitgebreid feestdiner geniet ieder op zijn eigen manier na.
in de mooiste tuin van Servaas, bij het paviljoen H. Met een laatste groet van jubilaris, broeder Demetrius en de Venraayse broeder Benulfus Koenders nemen we afscheid van een mooi feest. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds.